Dan denk ik, kom je al 20 jaar. Ik heb hier nooit last van. Zelfs de werk is geen last van. Ja, maar dat is niet van... Goedemorgen. 14 Tuljewood, nee Tuglywood naar Tuljewood. En we gaan eens even schetsen wij maken. We zien wel een decennium later dan eigenlijk de bedoeling is. We spelen nummers uit de jaren 70, niet uit de 50 of 60. Dus ik hoop dat dat vergeven is. Ik zie een heel jaar knikken, oh gelukkig. Dan gaan we lekker beginnen, amuseer dich.
op de vroege ochtend. Nog 3 minuten nog.